Tweety wordt er neemt. De SAR-helikopter komt weerom naar de Vleambasis. Had een patiënt van Skilge naar het ziekenhuis bracht. Een van de taken van de SAR, de Search and Rescue van de Vleambasis Ljouwert. Heel druk, dat hoort er helemaal bij. Veel nachtdiensten, maar het is een hele mooie en vooral ook dankbare taak. Al 55 jaar doet de SAR zijn werk. Patiëntenvervier en het redden van mensen. Bij gelijks drenkelingen uit zee. In al die jaren binnen de SAR-helikopters meer dan 5300 keer uitvliegen van reddingsacties. De minister heeft besloten eenmaal dat Search Rescue en patiëntenvervoer geen kerntaken zijn van Defensie. En wordt dat vanaf volgend jaar uitbesteed aan civiele partners, helaas. Helaas? Helaas voor ons, ja natuurlijk. Dat blijft toch in het bloed zitten. Zeker na al die jaren, na 55 jaar militaire search, rescue en patiëntenvervoer, ja, doet het even pijn. En voor hoeveel mensen doet dat pijn hier? Op dit moment 40 personen die elders ondergebracht moeten worden. Een van hen is Sybren Couperus. Hij werkt al 12 jaar als bemanningslid van de SAR. Tijdens een SAR-vlucht is dit zeg maar mijn plakje, dit bankje hier. Maar al deze spullen die hier in het hoekje hangen, ja, die hebben we al nodig. Of mensen uit het water halen of van schepen of ja, mensen niet in nood binnen, zeg maar. En dan, ja, dan broeken we dit soort dingen om dan mensen inderdaad uit het water te halen. Deze week wordt op de Vleambasis stilstaan bij het 55-jarig jubileum. Ik met collega's uit het Boetenloon. Want dat het mooiste werk van de vrouw is, stiert vast. Ik had altijd al zoiets van die helikopters. Dus ik vroeger als liedjonkie al oefenen in Belsen. En dan had ik altijd al zoiets van, nou, dat is wel heel speciaal. En dan dacht ik van, nou, we zullen ze heen gaan, zullen ze weer op zee en uit het water halen of zo. En dan zit je er zoveel jaren later, dan zit je jezelf en dan dat is toch wel bijzonder inderdaad.